Oké, ik drukte dus op het verkeerde knopje. Dus dit filmpje wordt in tweeën gesplitst. Ik ga het gelijk online zetten. Dus ik heb ook eigenlijk niet tijd om het even aan elkaar te plakken. Maar goed, we gaan verder met de oogpotloden. Oh, hier zit nog een color tattoo in. Nou, laten we die ook maar wegdoen. Qua oogpotloden. Ik heb hier... Oh, nog een liner van Chanel. Ik heb hier een stilo van Chanel in de kleur 06. Oh, dit is ook een oogschaduwstick. En ik heb er nog een van Mina in de kleur 107. Nou, even zien hoor. Ik weet niet of ik hier iets van weg doe. Zullen we ze maar gewoon weer gaan swatchen? Mijn hand ziet er echt niet meer uit tegenwoordig. Dit is de zwarte Catrice Clean ID Eye Pencil. Ja, die doet het nog. Dit is de Chanel Stilo Jeu Waterproof in de kleur 918. Dan heb ik een Maybelline Master Drama Light Liner. Ik heb een Essence Long Lasting Eye Pencil in bruin. Oh, die is wel heel creamy zeg. Dan heb ik van NYX een Epic Wear Liner Stick in Dusty Mauve. Dan heb ik van Max Factor de Kolke Jaw Liner in 03 Beige. Nee, die is droog. Dan heb ik van Revolution Pro de Visionary Gel Eyeliner in Burgundy. Maar die moet geslepen worden, maar die is wel heel mooi. Dan heb ik van Catrice de Color & Contour Eye Pencil in wit. Maar dat gebruik ik eigenlijk niet. Maar hij is wel heel creamy. Dan heb ik de Epic Wear van NYX ook in het wit. Dan heb ik van Milani de Stay Put Eyeliner in 02 Semi Sweet. Die is ook heel creamy. Dan heb ik de Epic Wear Eyeliner in Rose Gold. Die moet ook geslepen worden. Maar het is deze. Dan heb ik de Catrice Ultra Precision Waterproof in het beige. Ja, die is nog goed. Als jullie wat horen, mijn koffieapparaat gaat uit. Ik heb de Essence Long Lasting Eye Stick in Berry Fantastic. Die. Ik heb de Essence Long Lasting Eye Pencil in Black Fever. Ja, Black Fever. Ja, het is meer donkergrijs, maar oké. Dan heb ik de Epic Wear Liner in Dusty Mauve, maar die had ik al. En ik heb de Epic Wear Liner in Dusty Mauve, maar die had ik al. Dan heb ik de Ultra Precision Eyeliner in...
een rode kleur. Ja, een soort roodbruinige kleur. Dan heb ik de Soeva Limitless Joy Eyeliner in Integrity. Van Soeva heb ik ook Gratitude. Dan heb ik van Essence de Stay and Play Gel Eyeliner in Silky Nude. Zie je dat tussen die lichten ook nog echt wel verschil zit. Dit is meer roze, dit is meer geel. Dan heb ik de Epic Wear Liner in Rose Gold, maar die heb ik al, dus die gaat weg. Ik heb de Essence Long Lasting Eyeliner in Rosy and Goldie. Dan heb ik de Revolution Pro Visionary Gel Eyeliner in Rose Gold. Nee, die vind ik te droog. Dan heb ik die van Essence in Gold Bling. Ja, die is wel nog echt heel mooi. De Catrice Kohl Gajal Waterproof in 040 Optic Chocolate Brown. Nee, die geeft geen kleur meer af. Dan heb ik de Epic Smoke Liner in Mauve Grid. En dit is zeg maar zo'n raar penseeltje. Maar het geeft wel heel mooi kleur af. Dan heb ik de Revolution Steamline Eyeliner in Brown. En die heb ik ook in het nude. En dan heb ik een Chanel Precision Eye Diviner in Brune Teak. Ja. Zo. En wat ik dan verder alleen nog heb, zijn mascara's. Een heleboel mascara's. En ik heb hier nog een tasje met mascara's. Die ga ik niet allemaal eruit halen, hè? Want dat is natuurlijk heel slecht voor je mascara's. Ik ga mijn hand zo wel wassen. Ik heb de Mina Volume Mascara in 900. Dat is gewoon zwart. Dan heb ik de Chanel Noir Allure. In de kleur zwart, maar dat is diegene die zo oppopt. Dan heb ik de Pure False Lash Beyond Black. Deze zit in de, volgens mij in de nieuwe update, samen met deze brown mascara. Magic Brown Pure Volume. Zo moeilijk zeg. Dan heb ik de Catrice Lash Changer van de Winnie de Pooh collectie. Ik heb de Revolution 5D Whip Lift Waterproof. Ik heb een Chanel. Dit is gewoon Le Volume. En deze ook. Dan heb ik mijn all-time favorite. De Iconic Overcurl in het bruin. En ik heb de Elf Lash and Roll. Ook in het bruin. Ik heb de Lift and Define 5D Lash Extreme Dimension Mascara. Deze doe ik weg. Lash Beats. Die vind ik niet leuk. Die vind ik niet fijn. Dan heb ik de Kiko Beauty Roar Volumizing and Curl Effects Mascara in 02.
Ik heb de Catrice Glam & Doll Curl & Volume Mascara. Dan heb ik de False Lash, de Pure False Lash Mascara van Catrice in Truly Black. Van Kiko heb ik de Powerful Love Volume & Curling Mascara. Dat is ook zwart. Dan heb ik de L'Oreal Volume Million Lashes Balm in Brown. Ik heb de Kruidvat Full & Care Volume Balm Mascara. Dan heb ik de Maybelline Curl Bounce in het zwart. Dit is een lash iets, maar dat gebruik ik niet. Ik vind dat ook niet fijn van Elf. En ik vind deze Lash It Loud ook niet fijn, dus die gaat weg. Deze Max Drama van Kruidvat gaat ook weg, vind ik ook niet fijn. Ik heb een minietje van Zoeva. Dit is de Infinite Potential Mascara Full Volume. Dan heb ik een minietje van de Charlotte Tilbury Pillow Talk Push-Up Lashes. En ik heb de Milani Most Wanted Lashes. Dat waren alle mascara's waarvan ik een aantal van Elf ook wegdoe. Omdat ik die gewoon niet fijn vind. Zo simpel kan het leven zijn. Dat was het. Bedankt voor het kijken. Dit waren alle collectievideo's. Laat ik daarmee beginnen. Want het is nu klaar. Wat een gek idee is dat. Het is nu klaar. Ik heb alles opgenomen behalve de brow producten. Maar goed, dat terzijde. Sorry dat dit filmpje in twee delen was, maar het ging niet helemaal goed met het opnemen. Ik drukte gewoon op het verkeerde knopje, dus jullie krijgen dit in twee delen te zien. Ik zal ze gelijk na elkaar posten, zodat hopelijk duidelijk is dat het bij elkaar hoort. En dan wil ik alleen nog maar zeggen bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog, als je het leuk vond. En abonneer op mijn kanaal en dan zie ik jullie graag bij de volgende. Doei!